Quizvraag. Het Heerenveen en Drachten versus Sleert en Driels. Wat is het verschil tussen beide? Precies, zij binnen steden en zij binnen dwarpen. Hoe kan dat? We jouwen geen stadsrechten meer uit. Dat die de adel jert iets en daar ben we van af. Ja, dat is het kwatte antwoord. Maar om erachter te komen waarom het er in het eerste van Friesland geen steden liggen, moeten we wat dieper de skiertnis indoeken. Het Holoceen. Ja, correct, nou het Pleistoceen. Dat kennen we nog van de lessen aardrijkskunde. Dat begint zo'n 11.000 jaar geleden, na de laatste ijstijd. De ierde warmt het op, Poolkapen ranen en hup, daar is de Noordzee. Of nou ja, net vlugjer. Nee, het wordt nog 3000 jaar voordat de Friese kustlijn zo is, zodat we hem nou roegwaai kennen. We zitten dan in het Atlanticum, de periode waarin de zeespiegel tegelijk met het groenwetterpeil omheen komt. Daartroch en troch hield dit meer delslag ontstaan in die tijd dikke lagen heegvingen. Friesland is dan een grote moerasvlakte voor het grootste pad onbewember. Aan het begin van de middeleeuwen leidt dat veender maar wat te lezen. Dan, ja eerst dan, beginnen boerkerijen met het ontginnen van veen. Mensen wenjen hield dit vaker in groepen bij een oor en dwarpen we de steden. Er komt een economie in Nederland. Wat? Met 200 Hansesteden is het zelfs een Europese Unie avant la lettre. Het is dus tactisch om je vooral bij de kust te vestigen. Daar werd de meesten terpen online om droege forten te houden. Dat bad in Friesland dus ook. Uiteindelijk is het Starum dat als eerste in 1118 stadsrechten krijgt. Handig, want dan moet je een moorden bouwen om je te verdedigen. En als burger profiteer je van verzennings, betellen vanuit een belastingssysteem. De Friese alvesteden onder de kust dus. Maar hoe zit het dan met plakken als Ljouwert, Snits en Bolzert? Nou, heel simpel, die lezen ook onder de kust. Rond 1300 wordt Friesland in tweeën deeld door de Middelzee. Ook zij zitten dus eerste rangs. Natuurlijk, van de kust af en via rivieren als de Lauwers loeken mensen het binnenland in om ook het veen in de woorden en de stellingwerven aan te graven. Maar vanwege de lezing bad dat lange tijd op lietse schaal. Drachten en het Heerenveen komen pas opzet nadat het uitjaar van stadsrechten al lang niet meer gebruikelijk is. Zij in de 19e eeuw. En daarom, ja daarom, moet het eerste van Friesland het nog altijd zonder steden waren. Ook al hadden ze daar plakken die in omvang de meeste van de oude steden al lang voorbij komen binnen.